Intussen is Petra haar plan aan het uitwerken. Dit keer is ze op tijd begonnen met het maken van een ontwerp. Vorige week kwam ze geweldig in de kniepen, omdat ze vlak voor de deadline nog niet oorzie als een idee in de holle. Op het allerlaatste moment moest ze nog wat in elkaar knutselen. En op basis van de kracht van haar idee kregen ze van de jury de zijne. Hallo Petra. Hey. Hoe je best? Ja, Maar de nou, opdracht. in de oriënterende fase nog een beetje. Er zit van alles op papier. Ja. Ik heb een aantal dingen opgeschreven over wat het voor mij eigenlijk betekent van buiten naar binnen. En wat voor vorm het dan zou kunnen krijgen. En toen kwam ik bij Annie M.G. Smit. Ik zou je het liefst in een doosje willen doen. Toen dacht ik van buiten naar binnen. Maar eigenlijk iets wat niet kan. Omdat Friesland zo groot is. Hoe grut wordt hij in het echt? Ik denk dat hij zoiets, een stukje breder doet. Maar wel vierkant blijft hij, aan de kopse kant. Dus wat langer, iets groter. Maar nog steeds wel dat je hem goed in je hand kan houden. Ik vind het belangrijk dat je als toeschouwer echt eventjes mag pakken en denkt... Waarom? Omdat ik, merk ik tijdens het programma heel erg, dat wist ik al wel een beetje, maar dat ik heel erg op zoek ben naar een ervaring voor de toeschouwer. Dus als je in het museum komt, dat je niet alleen langsloopt, maar dat je ook echt zelf actief deelneemt aan het kunstwerk. Vind je het een leuke opdracht? Ja. Ja. Ik vind tot nu toe de 2 opdrachten die we gehad hebben, allebei wel erg leuk. Omdat het prettig vind om uitgedaagd te worden. Ik hou ervan om buiten gebaande paden te denken. Dus om mezelf te blijven triggeren. Dus ik had ook nooit verwacht dat het elke keer zulke gekke vormen krijgt. Hoe grut is casting kansen niet? Als je juist naar de orenkandidaat en een beetje in beeld krijgen nou? Zoals het nu is, nou, 50% kans. 50-50. Ik vind dat er een aantal mensen heel mooi goed werk maken. En ook een aantal van denk, misschien kan ik die nog wel een ronde verslaan. Maar ik merk wel hoe verder we in de wedstrijd komen. Ik ben wel een typetje wat gevoelig daarvoor is. Ik denk als ik er eenmaal in zit, dan word ik ook enthousiast. Gevoelig in de zin van winnen Ja, competitief word ik Ja. ervan. Ja.